als we in bed waren en we slaapten, was de politie aangekomen en we moesten weg. We mochten niet wachten tot als het nog 's morgens is. Dan moesten we direct weg en we wisten niet waar. En daarna moesten we soms heel de nacht met de caravan op straat zijn. En rijden totdat we op een plaats mochten blijven. Maar we mochten niet altijd blijven, waarom we moesten soms 1 dag blijven en terug weg. Als we weg waren, had ik geen vrienden eigenlijk niet meer. Ik was bijna alleen zo. Het was niet leuk als we weg waren. Er was alleen maar grote mensen. En we hadden daar geen school en we wisten niet wat we moesten doen. Zelf niet spelen buiten. We moesten altijd verwisselen van plaats. We hebben veel afgezien, mijn kinderen. Ik zag dat ook, dat ze veel achterstand liepen. Spelen interesseerde hun ook niet meer. Ook al kocht ik boeken en schrijfpotloden, interesseerden hun niet meer. Toen ik dan teruggekomen ben, zag ik terug mijn kinderen openbloeien. Terug lachen, spelen, terug vrienden hebben. Dat is hier ongelooflijk hoe de mensen, de bewoners van Erpenmeer ons graag zien. Dat is een familie voor mij, zijn geen vrienden meer. Overal waar ik ze zie, zeggen ze me: hallo, hoe gaat het ermee? Kunnen wij iets doen voor jullie? We zijn altijd daar voor jullie. De enigste hoop is, wat aan mijn hart bezielt, is dat ze ons, deze klein plaatsje voor ons alleen laten. We hebben nooit niemand gestoord en we zullen dat ook nooit doen. Onze bedoeling is om gewoon ons leventje verder te bouwen met onze kinderen. En dat onze kinderen ook dan naar school kunnen gaan. En op deze wereld, kinderen niet naar school gaan, dat gaat niet. Ze moeten echt naar school kunnen gaan.